sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you can meet, take a tailor-made woman there, heart. Trat sein Pinkel und steht auf dem Winkel, gar viel Leid und nicht viel Freud, so ist ja Zeit Ewigkeit. Und oh, der Vater, wohl ein Einseh hatte, denn im heiligen Buch da steht, wer niedrig ist, der wird erhöht. Jacques Nortier, een van de veteranen van de Zoma. Ja, dat kun je zeggen. Jij speelt de rol van Matthäus Scheigenreuter. Scheigenreuter, ja. Wat vind je van die rol? Schitterend. Ik heb in al die 23 jaar dat ik bij de Zoma ben, heb ik gevraagd om een rol met kommer en kwel. Nou, u hebt hem gezien, de operette? Dat is pure kommer en kwel en dat doe ik toch zo graag. Hè. Kommer en kwel. Toch? Je speelt 23 jaar bij de Zoma? 23 jaar. Dus, ik word een oude man. Wat bedoel je daarmee? Nou, als je 23 jaar ergens bij bent, ben je natuurlijk niet nieuw meer. Gezien het feit dat ik de 30 al gepasseerd was. 59. Hoe gaat het met je stem? Nou, ik zou natuurlijk liegen als ik zeg dat dat nog is zoals 20 jaar geleden. Een stem gaat natuurlijk achteruit. En daarom vraag ik nu aan de regisseur, als we nog wat doen. En elk jaar opnieuw zeg ik weer, nou ja, nog eens een jaar. Je kunt er moeilijk afstand van doen. Hè? Het wordt op een duur een deel van je leven. En dan zeg ik niet meer van die hoge noten liever. Dat komt toch wel hoor. En volgend jaar ben ik 60 en dan moet je toch wel zwaar erover na beginnen denken. Dan kun je toch in elk geval niet meer de jeune premier spelen. Maar je zoekt toch altijd wel weer een reden om nog mee te doen. Volgend jaar bestaat, of is de 25 jaar bestaan. Die wil je toch wel meemaken, denk ik? Liever wel meemaken, die 25 jaar bestaan en dan 60 worden en dan zo flink zijn om te zeggen van, nou is genoeg geweest. Maar dat laatste zet ik mijn naam nog niet voor hoor. Maar dat komt vanzelf. Je stem verbiedt het je op een uur wel. Hoe ervaar jij de samenwerking tussen Nederlanders en Belgen? Heel erg goed. We hebben hier natuurlijk, door de ligging van Zuid-Vlaanderen ben je automatisch een beetje op België aangewezen. Maar ik heb tot op heden altijd prettige mensen ontmoet. Prettige Belgische mensen. Ja, dat de regisseur natuurlijk wel eens grove woorden gebruikt, dat ligt dan eigenlijk ook wel aan ons hoor. Niet per se aan haar. Is ze streng? Ja, ja. Als wij te lang wachten met de rol te leren en te lang wachten met uit te voeren wat ze gezegd heeft, dan vlieg je de pannen wel eens van het dak af. Hoe vind je het om te werken met een beroeps? Goed. Ik heb tot op heden altijd met een beroeps gewerkt die dus bereid was om ons op te trekken. Ik zou hun natuurlijk geen eer aan doen als ik zou zeggen van naar beneden komen naar ons spelen. Nee, ik heb een keer met Janine Martoni gewerkt en die heeft toen gezegd van hoor eens hier. Alles wat fout gaat met mijn partner door mijn schuld, doe ik mezelf ook tekort. En zo is het eigenlijk wel. Kom allebei eens dicht bij me. Ik moet jullie iets belangrijks vertellen.
Ik heb me verloofd. Ah, wie dat gelooft? Jong gevrijd en getrouwd, dat heeft nog nooit iemand berouwd. Wie is het? Ja, en hoe ziet ze eruit? Ze is van Berlijn, van een rijke familie. Hier, haar foto. Ah, hoe lief. Oh, een snoesje? Wanneer heb je je verloofd? 20 mei. Zo lang al en je hebt het ons niet laten weten, wij wisten van niet. Hé, je kon ons toch schrijven? Zo schrijf je toch? Moest ik dan vooraf jullie toestemming vragen? Mein guter Sohn, von dem ist kein Red, nur schreiben oder sagen, wer will ja nicht. Hast uns Freund so lange Zeit, Aber es tut nichts, das macht nichts, macht vergrößert die Freude. Auf Hochzeit, die Hochzeit, an Merl, nicht wahr, ja, wir freuen uns auf Reutel. An Merl, nicht wahr, ja, Hochzeit gibt. Zoiets zal mijn bruiloft wel zijn. En wanneer is de bruiloft? Vandaag over 8 dagen. En waar is de bruiloft? In Berlijn. Ah, Berlijn, is dat verder als Wenen? Natuurlijk, waarom? Nou, vader vraagt dat maar omdat zo'n reis op zijn leeftijd wel wat zwaar is. Wat? Zal vader die reis maken? Ja, die reis is misschien wel een bezwaar, maar dat geeft niet. Ik wil toch op de bruiloft van Stefan niet ontbreken. Zit je lang in de trein? Ja, natuurlijk. Ach kom, vader Stefan brengt alles wel in orde hoor. Johan Schatterman, je speelt de rol van Stefan. Wat is je dagelijkse bezigheid? Mijn dagelijkse leven ben ik afgevaardigde beheerder van een veevoederfabriek in België. En wat houdt dat in? Dat is een samenstelling van veevoeders, ja, alle dierlijke voeders die we maken, zowel pluimvee, rundvee, varkensvoeders. België, Nederland. We hebben ook een fabriek in Nederland staan, een konijnenfabriek. En ik doe dus de dagelijkse verkoop van de zaak. Hoe is het om met de ZOMA samen te werken? Het is de eerste maand dat ik met de ZOMA samenwerk op vraag van Christian Lockeffier, met wie ik in het verleden al veel concerten heb gedaan. Waar ik al veel opletters mee heb gezongen in Sint-Niklaas onder andere. En ik moet zeggen, van alle gezelschappen bevalt de ZOMA mij het best. Waarom? Qua menselijkheid, qua vriendelijkheid, qua de sfeer zo. Er zijn zeer veel gezelschappen waar dus vele groepjes gevormd worden. Ik moet zeggen, de ZOMA is, ja, het bevalt mij op alle vlakken. Wat vind je van de rol van Stefan? Een ondankbare rol. Ik ben gewoon als ik opletten speel in België van normaal de komische rol te spelen, die ik zeer graag speel, maar ik moet zeggen, dus eenmaal als je die rol dus een beetje ingestudeerd hebt, kan ik wel zeggen dat het dus wel een plezante rol is, dus een aangename rol qua zang en qua spel dan. Oberwang, zou dat mijn... Kan toch niet? Oberwang. Goeiedag, Stefan. Meneer, ach. Ja, maar waarom zeg je meneer tegen me, tegen je Peter? Neem me niet kwalijk, ach. Maar het is fijn dat u eens komt bezoeken. Hoe gaat het in Oberwang? Wel, alles fris en gezond. Overigens, ik heb prachtige zaken gedaan. Niet minder dan 10 wagens mooi droog hout heb ik allemaal naar Wenen gezonden. En daar ik zoveel aan dat hout verdiende, dacht ik bij mezelf, ik moet die wagens toch betalen. Weer meer, dat maakt niet uit. Kost geen cent meer. Ah, je bent nieuwsgierig, hè? Ja, je bent nieuwsgierig, maar wacht maar. Je zal heel blij zijn. Maar ik ga eerst eens even een trek. Ook alsjeblieft niet. Ja, maar ik spreek gemakkelijker als ik de pijp in mijn mond heb. Alsjeblieft. Ja, maar als je het liever niet hebt, nodig is het niet. Het hoeft niet, hoor. Ah. Maar zitten mag ik toch wel, zeker? Neem me niet kwalijk. Nee, maat. Daar moet veel stro in zitten. Dat je daar zo zacht op zit. Kom zitten, Stefan. Kom zitten en luister. Je vader en Anna Merel, die hadden toch zo'n heimwee naar jou. Godswil. En als ik dan die goeie oude slaapmetsboer daar zo droevig zag rondlopen, ik weet niet goed hoe ik dat moet uitleggen. En
dat ik zo'n goede zaken gedaan had, zei ik. Slaap met spoor, zei ik. En Lange Merel, zei ik. Ik neem jullie allebei mee naar Wenen, zei ik. Op bezoek bij meneer de dokter. Dat zei ik. En ze zijn... Allebei in Wenen, jongeman. Allebei in Wenen. En mijn zoon Vincent, die is ook van Salzburg naar hier overgebracht. Die komt me zo dadelijk ophalen. Wel, wat zeg je nu? Dus ben ik geen flinke kerel? Mijn vader en zus zijn ja, hier. allebei hier. Nee, wat hoor ik? Is het waar? Zijn ze hier? Ach, dat is een aangename verrassing, hè? Alle mensen van de ZOMA eerst en vooral van harte willen feliciteren. Ik moet zeggen, ze hebben een geweldig goede equipe. In vergelijking dan met Belgische gezelschappen kan ik wel zeggen dat de ZOMA voor amateurs een van de meest professionele gezelschappen zijn qua voorbereiding, qua aanpak. Ja, chapeau. Dass die Reise ja doch viel Strapazen wohl macht. Das tut nix in deinem Alltag. Ach, das Wunder ist stark und ist gesund. Ganz recht, aber dennoch. Warum hältst du deinen Mund? Mein Ehrentag vor mein einzigen Sohn, da muss ich dabei sein. Es gab für mich keine große Freude, als wenn wir beide am Hochzeitfest seid. Doch fühl ich mich kalt und benach und die Zeit. Die Leute, die tanzen, sind vornehm und fein. Ach, so bedoel jij dat? Sie ist als einfache Wohl und du wollt doch nicht anders sein. Und das ist gewiss keine Schande, im Gegenteil sicher nicht ein. Mein Schwiegervater versteht mich, der ist ein bedeutender Mann, bei dem die beste Gesellschaft in der Hose vergeht. Ja, mijn jongen. Ihr habt mich nicht richtig verstanden. Ich meins es ja wirklich nur gut. Hab wirklich nicht gleich verstanden. Ich weiß ja, du meinst es ja gut. Nicht wahr? Sie seht's es doch ein. Ja, Stefan, du hast ganz recht. Schwester, du siehst es doch auch ein. Ja. Das war eine Freude, seit der letzten höchste Zeit. Und das Gott, das tut mir leid. Das war ein Besuch von dem nächsten Station. Ich hab gefühlt von der Nase davon. Hoe laat is het? Het is 7:45. 7:50. Ja, nog 20 minuten. En dan vraag je je af, waarom ben je zo gek dat je dat doet? De mooiste plaatsen zijn toch in de zaal, of niet? Waarom ben jij zo Ik zit gek? te liegen hoor, ik zit te liegen. Waarom ben jij zo gek? Omdat het een deel van je leven is, omdat al die repetities, we doen dat zo graag. Donderdagavond is repetitieavond, solisten die hebben er nog een boel meer. Gezelligheid en er graag bij zijn. En uiteindelijk toch daar wel van voren willen staan, denk ik. Denkt u niet?